en de mens. Ik wil springen en de zon, op de wolken, dicht bij de maan. Zou ik even willen staan, even zweven tussen de sterren, de wereld die ik ben te zien. Ver van iedereen, verlangens en alle goede. En alleen ik zijn. De maan is overal te zien, gelukkig over de hele wereld, in Suriname, vanuit Suriname en vanuit Almere en waar dan ook niet. Maar hoe zit het met de sterren? Zoals iedereen weet is vooral bij steden nogal wat sprake van lichtvervuiling. En al die miljarden sterren kunnen we hebben, daar kunnen we maar een aantal van zien. En ik loop een beetje vooruit op de macht van de nacht. Het is nu weer op 24 oktober, waar mensen worden gevraagd en het bedrijf wordt gevraagd om zoveel mogelijk lichten te doven, zodat we een beetje kijk kunnen hebben op die prachtige sterrenwereld. Tijdloos. De zwangere melkweg baart in diep duister haar sterrenlicht. Boven schimmen, vleermuis en uil. En een groene glimlach glans. Enkel de zijmeer op gekoesterde grond, tussen hemelkoepel en onderwereld, kijken, liggen, zitten, met ogen als van een kind, sterren zien vallen en niets te wensen hebben, onwetend of wat zich voltrekt een oude film is, lang verleden. Of